We zijn hier in de Van Creveld Kliniek van het UMC Utrecht. Dat is een centrum dat heel veel vrouwen en meisjes ziet met een stollingsstoornis. Zij hebben heel veel last van menstrueel bloedverlies. Dat is nou eenmaal niet een heel sexy onderwerp om over te praten. Maar wij hebben een heel uniek concept waarvan ik graag wil dat jullie met me meekijken. We gaan op bezoek bij dokter Karin van Galen op de menstruatiepolie. Ga je mee? Oh, hoi Evelien. Hey. Kun je me uitleggen, waarom is het menstruatieconsult zo belangrijk? Hevige menstruatie wordt toch nog vaak afgedaan als normaal. Of ja, het hoort er gewoon bij. Terwijl het niet per se normaal is. Maar binnen families is dat ook niet altijd bekend. Zeker niet als bloedstollingsziektes in families voorkomen. En de meeste vrouwen daar ook niet beter weten. Er wordt ook buiten families weinig over gesproken. En binnen een menstruatieconsult wordt onderwezen wat is normaal, wat is niet normaal. Dus het is een stukje educatie. Maar meisjes en vrouwen met hevige menstruatie lopen ook aan tegen toch sociale problemen, emotionele problemen vanwege hun hevige menstruatie. Zeker als het lastig is om daarover te praten op school, op werk. En daar krijg je tools voor, behalve dat je natuurlijk ook praktische tools krijgt aangereikt van wat kan je gebruiken als je hevige menstruatie heeft. En zo hopen we ook een stuk schaamte, menstruatieschaamte weg te kunnen nemen. En vrouwen te kunnen ontlasten om daar eens een keer gewoon een goed gesprek over te hebben met iemand die weet waar het over gaat. Nou, ik denk een heel heldere uitleg. Ik neem jullie niet mee naar Karen. Karen is verpleegkundige bij ons. En we gaan kijken wat het menstruatieconsult nou echt praktisch betekent. Kom je mee? Hallo, welkom. Ga zitten. Ja, dankjewel. Karen, vertel eens. Wat houdt dat menstruatieconsult nou eigenlijk in? Bij een menstruatieconsult maken we gebruik van de rode doos. Die heb ik hier staan. En dat is eigenlijk een middel om in gesprek te komen met de patiënt. Deze doos die bevat praktische hulpmiddelen die het leven voor iemand met heftige menstruaties wat makkelijker kan maken. En die ook daarmee de kwaliteit van leven kan verhogen. Wat zit er nou zoal in? Ik zal een paar voorbeeldjes geven. Menstruatieondergoed, verschillende soorten maandverband, menstruatiecups. Dat zijn een paar voorbeelden van dingen die wij gebruiken. De rode doos kan patiënten helpen om te ontdekken welke middelen er op de markt zijn die hen kunnen ondersteunen. En dit helpt om meer grip te kunnen krijgen op hun situatie. Heftige menstruatie is iets wat onbeheersbaar is. Je kan niet op een knopje drukken en zeggen nu is het in één keer over. Maar wat je wel kan doen is met hulpmiddelen het meer beheersbaar maken. Deze rode doos gebruiken we ook als middel voor educatie. Wat is normaal en wat is niet normaal? We komen regelmatig tegen dat een vrouw zegt, ja, maar mijn moeder had dit ook en mijn oma had dit ook, dus ik dacht dat het normaal was. We geven ook voorlichting, bijvoorbeeld over dat ovulatie en seksueel contact ook bloedingen kan veroorzaken. En we vertellen wat over de impact van ijzertekort. Vaak wordt dat onderschat. En het is belangrijk dat patiënten zich realiseren dat vermoeidheid, duizeligheid en concentratieverlies ook te maken kan hebben met bloedverlies. We hebben een folder met informatie over een ijzerrijk dieet. Daar kunnen we wat over vertellen, zodat vrouwen ook hun lichaam kunnen ondersteunen met een ijzerrijk dieet en eventueel ook voedingssupplementen. Hé, maar super dat je dat allemaal bespreekt met ze. Wat komt er nog meer aan bod? Vaak vragen we ook aan vrouwen en meisjes om hun cyclus bij te houden. Daarvoor gebruiken we een zogenaamde P-bag. Dat kan op papier of dat kan op een app. En daar wordt bijgehouden hoe vaak ben je ongesteld, hoe lang ben je ongesteld, hoe vaak moet je verschonen. En dat zegt iets over de hoeveelheid bloedverlies. Ook wordt de pijnscore bijgehouden en de impact op het dagelijks leven. Waarom is dat zo belangrijk? Het geeft meer zicht op de menstruatie. Vrouwen en meisjes kunnen hun ervaring objectiveren en dat helpt hen om meer serieus genomen te worden. En het geeft ook de zorgprofessionals informatie over de omvang van het probleem en ook wat heeft deze patiënt nodig en hoe kunnen wij die patiënt daarbij ondersteunen. En het helpt om de medische behandeling te evalueren. De rode doos helpt ons ook om in gesprek te komen met patiënten op psychosociaal gebied. Heftige menstruaties kan angst creëren rondom relaties, intimiteit, seksualiteit.
En het helpt om dit onderwerp bespreekbaar te maken, zo'n rode doos. Ik kan een voorbeeld geven. Laatst had ik een jonge vrouw bij mij zitten. En ik liet haar wat dingen zien, ik stelde haar wat vragen. En toen zei ze opeens, nu we het hier zo over hebben, realiseer ik me in één keer dat ik het onderwerp relaties, dat ik mannen wat op een afstand heb gehouden. Omdat ik denk, wat hebben ze nou aan mij? Ik bloed zoveel. Wat we ook aandacht aan besteden tijdens een menstruatieconsult is schoolgaande meisjes. We vragen hun, mag je altijd naar de wc als je dat wil? Heel vaak is het antwoord nee. Meisjes met heftige menstruaties moeten soms elke uur verschonen. En het is heel vervelend als je dan niet naar de wc mag. We vragen ook naar, zijn er prullenbakjes in de toiletten? Kan je je maandverband, tampons, dat soort dingen kwijt? Kun je je handen wassen? Mocht je een menstruatiecup gebruiken, heb je een plekje waar je dat in privé schoon kan spoelen. En als het een probleem is op school, dan stimuleren we het meisje om dat te bespreken met de mentor. We hebben daar ook een folder voor gemaakt. Die heet een leerling met een stollingstoornis. En die kunnen we meegeven. Er staat wat in over stollingstoornissen, over waar leerlingen tegenaan kunnen lopen en ook waar school rekening mee kan houden. Wat we ook kunnen doen is als een meisje aangeeft, maar hoe moet ik dat dan doen? Dat we het maatschappelijk werk hier kunnen inschakelen en die kan met hun kijken naar hoe kan ik nou zo'n gesprek aanpakken, zodat een meisje ook wat meer weerbaar wordt. Wat ook soms speelt is menstruatieschaamte. Dat meisjes of vrouwen zich schamen, er niet over durven te praten en dat proberen te verbergen. Schaamte maakt eenzaam en het kost je heel veel energie. En een gesprek hierover in zo'n menstruatieconsult kan helpen in het normaliseren van de menstruatie. Tot slot, wat hoop je dat meisjes en vrouwen met een stollingstoornis en dus die menstruatieproblemen, wat hoop je dat ze meenemen van jouw consult? Wat we hopen dat ze meenemen is dat de juiste tools, dus de juiste hulpmiddelen kunnen helpen om je menstruatie meer beheersbaar te maken. Zodat jij meer je menstruatie kunt beheersen in plaats van dat het jouw leven beheerst. En wat we hopen is dat het bespreekbaar maken en het overbrengen van je kennis ook de menstruatie meer normaal maakt. Er is vaak in de omgeving van iemand met heftige menstruatie veel onbegrip en onwetendheid. Het is soms ook een taboe om te praten over menstruatie. Er wordt weinig over gesproken. En zeker in het verleden werden mannen ook weinig betrokken bij gesprekken over menstruatie, waardoor ze er ook weinig over weten. En dan kan het heel lastig zijn in de praktijk als je bijvoorbeeld een mannelijke baas hebt of als leerling een mannelijke mentor, om dan in gesprek te gaan als meisje of als vrouw over die menstruatie. Wat we proberen mee te geven de patiënten is als jij het bespreekbaar kunt maken en ook je kennis kunt overbrengen, dan helpt dat jou ook, want dan creëer je waarschijnlijk meer begrip en dat is voor jezelf fijn. Dankjewel, Karen. Ik denk dat dit dan een mooi moment is om jullie even mee te nemen naar Katie. Katie is de moeder van 2 dochters met de ziekte van Van Willebrand. En laten we eens even kijken hoe zij het menstruatieconsult heeft ervaren. Onze beide dochters hadden hun eerste menstruatie al gehad toen wij uitgenodigd werden voor het menstruatieconsult. Dan zou je kunnen denken, dat is dan te laat. Maar de meerwaarde van dit consult hadden wij absoluut niet willen missen. Wat voor ons vooral heel waardevol was, is dat het menstruatieconsult vooral heel concreet en praktisch is. We kregen niet alleen uitleg over de menstruatie, maar we zagen en voelden ook welke materialen er allemaal zijn. Dat gaf niet alleen mijn dochters meer inzicht in wat bij hen past, maar gaf ze ook meer regie rondom hun menstruaties. Wat heel fijn en belangrijk is dat de verpleegkundige die dit menstruatieconsult geeft, heel open communiceert en precies weet welke vragen ze moet stellen. Dat breekt meteen het ijs, waardoor het gesprek heel puur verloopt. Er wordt tijdens het menstruatieconsult niet alleen gesproken over de verschillende materialen die je kunt gebruiken tijdens je menstruatie, maar ook over materialen en zaken die je menstruatieperiode makkelijker kunnen laten verlopen. Heel praktisch moet ik als moeder meteen denken aan de matrasbeschermers, maar ook hoe je bijvoorbeeld het gesprek kunt openen op scholen. Door het menstruatieconsult wordt het gesprek geopend, maak je het onderwerp minder beladen en makkelijker bespreekbaar. Dat hebben we gemerkt zowel thuis, op school, maar ook bij de zorgverleners. Juist hierom vind ik het als moeder belangrijk dat elk meisje, eigenlijk elke ouder, dus ook de vaders, weten dat dit consult bestaat. En stiekem zou het een standaard onderdeel moeten zijn in de begeleiding van alle jonge meiden met een stollingstoornis.
Want hoe eerder je deze kennis en ondersteuning hebt, hoe meer verschil het kan maken in hoe je er later mee omgaat.